ooit al bij hem in de klas was. En toen had hij een hele mooie ideeën. En hier heb ik heel moois mee gedaan. Dat zullen we straks overhandigen. Welkom, de gemeente Lauwert, de wethouder, Hein de Haan. Daarna zit Agen van Zeen en Peter Jager. En dat zijn twee hele belangrijke mannen die zitten hier de eerste peel slaan. En Hein die zit straks een stukje vertellen hoe we het werk vonden. Er is straks rondom een paar vragen stellen, praten we al, want verleden konden we het ik wel praten houden. En straks naar de tijd misschien wel even af bij de Heikenaars. Welkom Dwarfbelang, Reduzum. Ik mooi dat je me binnen. De lokale pars, reduzum.com, de Liedepraat, maar ik vanzelf de regionale parsen is aanwezig bij een heel feestelijk moment. Want het is een belangrijke mijlpaal voor Reduzum en de omstreken. En dan doen we Reduzumijster kwam, het is natuurlijk Idaat, Friesers en al die 440 huishoudens die eigenlijk onderdeel zijn van de coöperatie. En de coöperatie die is dan heel druk gaande om het naar je dwarsmoeder te realiseren. Nou, wat voor jullie in dan is een kwart programma. Straks gaan we met de schoolbeen en de heren van de gemeente Lauwert aan de overkant van de Oer-Rieselse Stritboy werk de dwarsmoeder van Reduzum komt te staan. De Nije. Vorige week was die de oren afrutsen. In de P-dagen weer de voet. En een week later ben we al druk maanden maar het slaan van de eerste peel. De eerste zit er al in, dus dit wordt echt een feestelijke peel. Het exacte nummer dat is mij net bekend, maar in totaal komen er 18 heipelen onder de nieuwe gebieden te staan. Er zijn een beetje skingen, een beetje skate. En dat is heel belangrijk voor die moeder die in de takkom staat. Ik misschien wel een beetje beweging en nog wel voorkomen, dus vandaar dat die dwarfsmoeder heipelen krijgt. Ik wil graag eerst het woord aan Hein de Haan. Ja, dankjewel. En ik vind het prachtig om hier te zijn. Jullie zijn al 7 jaar bezig om een nieuwe windmolen te krijgen. Daarvoor waren jullie eigenlijk ook al voorloper in Nederland met het hebben van een eigen windmolen die jullie eigen stroom voorziet, maar ook de opbrengsten te goede laat komen voor je eigen gemeenschap. Dat is ook prachtig, prachtig dat het zo kan. En ook eigenlijk precies hoe we het eigenlijk in het hele land willen hebben. We zijn allemaal afhankelijk van fossiele energiebronnen, heet dat in een moeilijk woord, gas uit Groningen of van Poetin of alle andere plekken waar we die meer vandaan willen hebben. We willen schone energie zelf opwekken voor onze eigen huishoudens. Dat is wat jullie hier al heel lang doen. En dan denk je, en iedereen wil het ook heel graag. En dan denk je, als iedereen dat wil, dat er moet een nieuwe molen komen, dan kan het toch nooit moeilijk zijn om een nieuwe windmolen te realiseren. Nou, dat hebben we geweten, dat was hartstikke moeilijk. En het is alleen maar gelukt omdat jullie vooral zelf, maar ook wel wij ook, om te zeggen allebei, steeds hebben gedacht dat het ding moet er komen. We gaan gewoon samen alle hobbels oplossen die we tegenkomen. En dat zijn er een heleboel geweest. Dat begon ermee dat we een nieuwe windmolen moesten vergunnen en dat mocht niet van de provincie. Het provinciale beleid liet dat niet toe. We hebben nog rechtszaken gevoerd met het dorp en de gemeente samen en Peter de Raad van State geweest. De allerhoogste rechter in Den Haag om te kijken of het niet toch mocht. Mocht niet. Toen hebben we uiteindelijk met veel politieke druk, heeft de provincie gezegd we vinden dat dit toch moet kunnen, omdat dit zo'n goed voorbeeld is. Nou, daar waren we maar heel blij, dat is 2019. Denk ik, nou, dan gaan we snel die nieuwe windmolen aanvragen en vergunnen. Nou, dat lukte toen uiteindelijk met de vergunning, maar toen was er weer gedoe met de subsidie. Allemaal bureaucratie zal ik jullie niet meer lastigvallen, maar dan denk je, we zijn er, dan was dat weer een hobbel. Nou, nieuwe aanvraag, lukte dat weer wel, was de molen weer ingewikkeld, was de molen die jullie wilden hebben weer niet beschikbaar of veel te duur. Dan moesten we denken over de financiering nadenken. Hoe krijgen we de centjes bij elkaar om ook te kunnen kopen? Nou, ook dat is uiteindelijk gelukt met elkaar. En dan zijn we al 7 jaar bezig en heel veel vergaderingen verder om uiteindelijk een nieuwe windmolen te realiseren die hier nu staat. En dat komt echt door de samenwerking en het uithoudingsvermogen van jullie allemaal en van onze samenwerking samen. En ik denk dat dat ook de les moet zijn voor ons allemaal. Als we echt iets willen met elkaar en het is echt voor onze eigen toekomst, ook voor jullie toekomst. Ik hoop dat jullie nog heel lang naar die molen kunnen kijken. Dan zijn we ook in staat om het uiteindelijk met elkaar te realiseren. En daarom is de dag van vandaag en die windmolen nu de eerste fase een heel feestelijk moment. Waar ik ook wel een beetje trots ben op onszelf, maar zeker op jullie allemaal hier uit de omgeving. Dus ik vind het fantastisch om hier vandaag bij te zijn. En ik wil jullie feliciteren met jullie nieuwe molen. Dank u wel. De vastzetter, de jarige hand, die krijgt ook mooi. Die mag de woord verzwaren, die de woord bij de nijden moet verstanden worden. Wacht even, jij even.
En wat hebben we op de buitenkant gekregen? Kun je dat vertellen? Of is dit er al op? Namen. Alle mannen? Ja. Alle namen van alle benen. Hij is wel heel mooi hoor. Nou, kijk een hand van die. Van die ik. Hartstikke mooi. Ik hoop dat er heel wat moois in zit. Maar we kunnen nog net zien. Dan gaan we naar heel lang hartje. Dankjewel. En nou dat je hier hoop ik dat we er alle even bij zijn. Ja. Dat is een vraag.